Bij mij gaat het heel goed. Want, ja, wij hebben het vorige keer heel lang over Bouke gehad natuurlijk, maar ik probeer dat een beetje nu van me af te krijgen, want ik krijg overal de vraag van hoe is het met Bouke en alles gaat over Bouke, maar bij mij gaat het in ieder geval goed. We gaan waarschijnlijk weer heel veel nieuwe singles maken. En album, dat laten we nog even wachten. Er komen eerst heel veel singles gaan er komen en veel leuke nummers maken. Dat gaan we nu eerst doen. De komende single, is die al bekend? Nee, is nog niet bekend. Ik denk dat volgende week meer duidelijkheid, dat ik dan meer duidelijkheid heb. En dan weet ik wat we gaan doen en bij wie we gaan schrijven en zo. Dan is alles duidelijk. Nou loopt hier heel stiekem Edwin van Hoeverlaken rond. Is dat de man waarvan je zegt van nou die zou best met mijn single mogen schrijven? Ja, naar hem wil ik heel graag toe. En daar zijn we ook mee bezig of dat gaat lukken, want hij heeft ook 10 seconden later geschreven. En dat vind ik gewoon heel veel bij mij passen, dat nummer. En dan hoop ik dat hij ook mijn volgende nummer dat hij die ook gaat schrijven. Heb je al eens contact gehad met René Vroger? Nee, nog nooit. Dat zou ik wel heel graag willen. Ik heb hem laatst wel gezien met de Rijnweek, maar niet echt aangesproken. Want toen was het net met zijn vader en zijn moeder waren toen overleden. Dus toen wou ik het eigenlijk niet doen. Maar ik zou het wel heel graag een keer willen, ja. En als je nou een duet met hem zou mogen doen, welke zou dat dan zijn? Welke zou het er zijn? Angels vind ik een heel mooi nummer. Dus dat lijkt me een leuk liedje om dan te gaan zingen.